De carrière van het verneemde draafhinder Derk Buitenzorg is definitief voorbij. Justien braafde er voor het laatst op de baan in Wolvergeer. Zo'n Elien waard de draven door de sportredactie van Omroep Friesland redden van de slacht. En wat volgen weer een jongensboek. Het sprookje is van Grut Pat uitkomen. Ja, hij is in de baan gekomen, hij heeft een keer won. Hij is echt draver geworden. En dan weer maar €100 wurg. Nou, dan vind ik het een geweldige sprong. En hij heeft meer dan €10.000 bij elkaar doen. Nou, dat heb ik niet zo in net. Maar net alleen nog de sportredactie stiepe Derk. Honderden mensen betellen mij om de carrière van Derk. En ik online hier er een soort fans. En ik die fans en stiepers zeggen juster de laatste meters van Derk. Het beestje heeft een leuke uitstraling en het idee is gewoon leuk. En daar ga je vanzelf, als je van paarden houdt, ga je er vanzelf van houden. Ja. En nou is het voorbij. Ja, het is jammer, maar we hebben er wel van genoten. Tijd voor het draafhinder om met pensioen te gaan. Al voel het resultaat van de laatste race van Gwon krijgt wat oor. Versus als wint. Tweede plaats Joshua Vrijthout. Derde is Drogba Apache. En Derk wordt in zijn laatste koers 7e. Ja, het is, we beginnen er wat meer van verwachten, maar het is net door. Maar we kunnen tevreden zijn met wat het bol is. Hè? Zou we dat man? Dat ben ik zeker. We zijn gelukkig met het wat het bol is. Zeker, dat is Zou je dat? nou. En hij verzint het om op vakantie te gaan. Zou je dat?